Het winterweer zorgde voor de nodige ongemakken op de Zeeuwse wegen. Vooral aan de kust was het raak. En verder in het nieuws vandaag. Gaat Hulst akkoord met plannen Perkpolder? Een onderzoekscentrum is eindelijk open. Goedenavond. Het was spekglad vandaag in Zeeland. En dat is natuurlijk heerlijk voor de schaatsers onder ons. Maar voor de weggebruikers was het behoorlijk oppassen geblazen. Met een harde knal werden buurtbewoners deze ochtend in Westkapelle opgeschrikt. Door een spekgladde weg ramde een lijnbus van Connection een woning. En bij het ongeluk raakte niemand gewond. Wel was er flinke schade. Nou, zoals je ziet, het is nog steeds spekglad hier in de Nieuwe Dijkstraat. En vanmorgen om 6:30 was dat ook het geval. Toen kwam er namelijk een bus aangereden vanuit de richting Middelburg. Die maken hier dan altijd een rondje. En die gaan dan naar de overkant en dan gaan ze weer terug naar Middelburg. En dat was vanmorgen rond 6:30. Die bus die klapte tegen de gevel aan. Er was niemand thuis. Maar ik sprak daarna wel even met de buurman die het heeft meegemaakt. 6:20 vanmorgen is een ontiegelijke dreun. Ik dacht, wat is dat? Er zit er iemand op mijn huis of mijn glint of mijn auto, want ja, die staat buiten. Maar nee, ik keek door het raam en was er een bus van Connection, was bij de buren zo de gevel in gereden. En wat is de schade? Bent u binnen geweest toevallig? Nou, ik ben niet binnen geweest natuurlijk, maar een van zijn vrienden die is wel binnen geweest, want die was gewaarschuwd. En zelfs binnen staat er een bobbel op de muur, dus dat wordt slopen en een nieuwe muur. Bergingsbedrijven hadden het druk. In Domburg gleed een auto van de weg en op de Oosterscheldekering was het ook raak. Door een kettingbotsing was de weg daar in beide richtingen een paar uur afgesloten. Eén bestuurder raakte gewond. Maar later op de dag werd er ook genoten van het ijskoude weer. Zo was het druk op de natuurijsbaan in Krabbendijken. Met eigenlijk heel de klas en vanmiddag gaan we ook nog. En kunnen jullie het ook een beetje? Ja, heel goed. Ja. Nou ja, gisteren had ik nog op de sloot geschaat, dus het gaat wel een beetje. Ik keek vanmorgen bij ons in de buurt, maar daar toch nog niet veel te schaatsen. Dus ik dacht, nou, dan rijd ik even naar Krabbendijken. En hier ligt er keurig bij, dus mooi even voor het gevoel voor een rondje te doen. De aanleg van wegen, woonwijken en de bouw van nieuwe bedrijven kan maanden vertraging oplopen. De provincie heeft besloten om voorlopig geen vergunningen uit te geven, omdat de stikstofrekenmethode van het RIVM niet goed blijkt te zijn. Er zijn nieuwe plant- en diersoorten aangewezen waar rekening mee gehouden moet worden, maar die zitten nog niet in dat rekenmodel. Eind januari kan de provincie weer wel aan de slag met vergunningen, want dan is de boel, als het goed is, aangepast. De Zeeuws-Vlaamse gemeenten verlengen de crisisnoodopvang tot 1 april volgend jaar. En dat is nodig omdat er nog niet voldoende reguliere opvangplekken zijn. In de 3 gemeenten gaat het om de opvang van kleine aantallen asielzoekers tussen de 35 en de 75 mensen. Vanaf 1 april volgend jaar dan moeten landelijk gezien ook genoeg plekken zijn, waardoor die crisisnoodopvang dan gestopt kan worden. En dan een feestje, want Zeeland is een onderzoekscentrum rijker. Het Joint Research Center Zeeland in Middelburg opende vandaag de deuren. 3 onderwijsniveaus, mbo, hbo en universitair, gaan samen met bedrijfsleven en overheid onderzoek doen op het gebied van water, energie en voedsel. Waar zijn we hier? We zijn hier in de makerspace van het Joint Research Center Zeeland. En wat gebeurt hier? Dit is een ruimte waar studenten en docenten en onderzoekers allerlei opdrachten voor bedrijfsleven, maar ook voor onderzoeksinstellingen uit kunnen voeren. Hier gaat hard gewerkt worden. Hier gaat hard gewerkt worden. Waar zijn we hier? Ja, we zijn hier in het Data Science Lab. Hier kunnen we dus, zoals je ziet op dit grote scherm, allerlei beelden visualiseren. En dan kunnen we met behulp van 3D-brillen eigenlijk het effect creëren dat je er zelf bent. En wat voor toepassing kan dat hebben, praktisch? Nou, dat we dus met klanten en opdrachtgevers hier hun vraag goed kunnen visualiseren. Het is natuurlijk vaak een uitdaging om elkaar goed te begrijpen. En met deze nieuwe technologie verwachten we dat dat echt een verbetering kan zijn. Omdat je het gewoon kan zien? Je kunt het zien, maar je kunt het ook goed aanwijzen dus. Je kunt de ander uit meenemen in je gedachten.
Ja, we zijn hier in een chemielaboratorium. Hier kunnen dus de studenten proefjes doen met bijvoorbeeld zuren in deze speciale zuurkast. We hebben daar gassen in natuurlijk. En we hebben de mogelijkheid om allerlei andere opdrachten hier uit te voeren. Het ziet er helemaal state of the art uit. Dat is het ook, want het is het allernieuwste systeem wat er op dit moment op de markt is. Ja, en hier in de hal van het onderzoekscentrum wordt nog flink nagefeest. Vanmiddag was hier de opening. En ik praat even over het onderzoekscentrum met John Dane. Hij is voorzitter van de stuurgroep die vanaf het begin bij de oprichting betrokken is. Meneer Dane, ja, wat is nou eigenlijk het bijzondere aan dit onderzoekscentrum? Het bijzondere dat is dat in dit prachtige gebouw, waar een chemisch lab, een ecologisch lab, een data science lab en een engineering lab zijn ondergebracht, waar studenten, docenten, onderzoekers samenwerken aan allerlei relevante vraagstukken uit de praktijk vanuit verschillende disciplines. Dus dan moet je denken aan sociale studies, technische studies en ook aan economische studies. Die proberen de juiste oplossingen te vinden. En je hebt ook te maken met verschillende onderwijsniveaus, hè? Ja, dat klopt. Het mbo, het hbo en het wo is hierin verenigd. En met name het mbo, hbo en wo van Zeeland. Maar we werken ook samen met andere kennisinstellingen van buiten Zeeland. Nou zit de naam Zeeland in de naam, JRCZ. Wat is er nou typisch Zeeuws? Ja, het gebouw staat in Middelburg, de hoofdstad van Zeeland. Maar is het onderzoekscentrum zelf ook typisch Zeeuws? Ja, dat is typisch Zeeuws. Ja, want de onderzoeken die vinden plaats op de thema's water, energie en voedsel. En dat zijn nu precies de kenmerken, de thema's voor deze provincie. En dan moet je denken aan offshore windenergie, je moet denken aan de eiwittransitie. Je kunt denken aan waterkwaliteit en de toegankelijkheid voor water. En je kunt denken aan alles wat er gebeurt op het gebied van water, energie en voedsel in de context van Zeeland. Meneer Dane, hartelijk dank. En van Middelburg gaan we naar Hulst, want de gemeenteraad daar gaat vanavond waarschijnlijk akkoord met het plan van aanpak voor de vervuilde dijk bij Perkpolder. Het plan is gemaakt door Rijkswaterstaat en houdt kortweg in dat eventuele vervuiling die uit de dijk sijpelt met een speciaal systeem wordt afgevoerd op de Westerschelde. Raadsleden zien dat plan wel zitten, maar landbouwers in de buurt zeker niet. Wat zo'n 7 jaar geleden bij Perkpolder en Walsorde een paradepaadje qua kustbescherming en natuurontwikkeling moest worden, bleek uit te lopen op een nachtmerrie voor Rijkswaterstaat en de omgeving. De grond die werd gebruikt voor de aanleg van de nieuwe dijk bleek nog vol te zitten met verontreiniging. Dag dames en heren. Omwonenden van de Zeedijk bij Perkpolder maken zich opnieuw zorgen over hun land en over hun gezondheid. In de dijk zitten gevaarlijke stoffen als benzeen en kwik. Meerdere onderzoeken met een prijskaartje van 1,3 miljoen resulteerden uiteindelijk in een plan van aanpak voor de dijk. Rijkswaterstaat houdt de ontwikkelingen met betrekking tot vervuiling goed in de gaten. En er komt een buizensysteem dat eventuele vervuiling die uit de dijk sijpelt opvangt en loost op de Westerschelde. Raadsleden in Hulst staan achter de plannen. Er ligt nu een plan van aanpak en dat is een goed beheersplan. Ik denk oprecht dat daar goede maatregelen nu in zijn aangekondigd. Zolang dat wij kunnen zorgen dat die vervuiling niet in onze polders terechtkomt door het weg te pompen, ja, dan kunnen wij hier in ieder geval de agrariërs beschermen en gewoon iedereen die gebruik maakt van het grondwater. Op dit moment zeggen we even, het totaal afgraven van de dijk waar we nu staan, hoeft wat ons betreft niet. We zien dat dan wel over 2, 3 jaar aan de hand van de uitslagen. Maar het plan van aanpak valt bij de landbouwers van wie de grond aan de dijk grenst niet goed. In feite blijft alles zoals het was, mits dat er wat water afgevangen wordt en in de Schelde gepompt wordt. De stichting Schone Polder, die vanaf het begin wil dat de dijk wordt afgegraven, denkt dat het afvangsysteem niet gaat werken. Ja, dat kun je in een computermodel misschien zo integreren dat dat gebeurt. Alleen in werkelijkheid gaat echt niet al het water naar dat systeem, omdat het er simpelweg niet voor ontworpen is. Het is ontworpen voor zout water tegen te gaan, eigenlijk voor het beschermen van de zoetwaterbel die er ligt. Dus het is een toevalligheid dat het er ligt. Het gaat niet 100% vervuiling tegengaan. Raadsleden houden ondanks het vertrouwen nu in het plan wel een slag om de arm. Nu is het een oplossing om het weg te werken eigenlijk, de vervuiling. Ja, en mocht het dan erger worden, ja, dan worden er drastischere stappen genomen. Als het nodig blijkt te zijn, kunnen er dus nog extra stappen, aanvullende maatregelen genomen worden. Wij sluiten het absoluut niet uit dat er in de toekomst rigoureuze maatregelen moeten worden genomen op grond van de vervuiling.
Begin volgend jaar zal blijken of de Raad van State vindt dat de te nemen maatregelen voldoende zijn of niet. Aan zee en rond de Oosterschelde waren er vanochtend winterse buien. Daarom was het daar dus ook glad. In de rest van Zeeland was het een stuk zonniger en dus ook minder gevaarlijk op de wegen. Morgen een rustige winterdag met zonnige perioden en wat wolkenvelden. In de loop van het weekend, kijk maar op de voorspelling hier achter mij, een stuk warmer. En tot zover Zeeland Nu voor vandaag. Meer nieuws natuurlijk altijd in onze app en ook op omroepzeeland.nl. Ik wens u voor nu nog een hele fijne avond en heel graag tot morgen.